minder coronabesmettingen in Zeeuwse verpleeghuizen en bonen moeten sexier worden. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Het is misschien maar beter ook dat de sport helemaal stil ligt. Dat geluid hoor je op de verschillende Zeeuwse sportvelden. Alleen de jeugd mag nog trainen en onderling wedstrijden spelen. Maar voor volwassenen zijn de sportparken voorlopig verboden terrein. De komende tijd zal het er op de sportvelden in Zeeland ongeveer zo uitzien. Jeugdleden van de verschillende sportteams die trainen of onderling een wedstrijd spelen. Dat is het verschil met de sportlockdown zoals we die begin dit jaar kenden. Maar voor de jeugdspelers is het wel een heel groot verschil. Nu gaan we nog wel gewoon tegen onze eigen club spelen. Toen was het allemaal stoppen, weet je wel. En nu is het gewoon, kunnen we gewoon nog lekker een potje spelen tegen onze eigen vereniging. Ik ben blij dat we nog mogen voetballen, want anders zit ik thuis nu gewoon een beetje. En ik ben gewoon tevreden dat we nog onderling mogen voetballen met elkaar. Vorig jaar heb ik ook de onder 15 gedaan. We stonden toen vrij goed voor het kampioenschap. En in één keer stopt alles. Maar ja, dat is overmacht, daar kun je niks aan doen. En dan valt er heel veel weg. Een ander verschil is de uitzonderingspositie die tennis heeft gekregen van het kabinet. Het is de enige sport waar volwassenen nog mogen komen. Sinds de eerste lockdown merkt tennisvereniging de Goese Maan de voor hun juist positieve gevolgen. Wij merken dat ons ledenaantal toch stabiel blijft. Zelfs dat we een toename van de leden zien. Er zijn een hoop andere sporters hier van het sportpark Het Schengen die in de zomer hier zijn komen tennissen. En van die mensen zijn er ook wel wat blijven hangen. Dat is een voordeel, maar net als bij iedere andere sport moet ook bij de tennis de kantine dicht blijven, wat weer een weerslag heeft op de clubkas. We zijn gelukkig een gezonde vereniging, maar dit moet niet te lang duren, want je teert in op je inkomsten. De baronbrengst, die is nagenoeg nihil. En we zullen zeker dit jaar met een toch wel redelijk fors verlies afsluiten, wat we normaal gesproken niet meemaken. Bij VV Goes merken ze ook de financiële gevolgen. Zonder betalend publiek geen inkomsten en daarom zijn ze eigenlijk best wel blij dat de competitie nu is stilgelegd. Voor Goes is het heel kwalijk als er geen recetinkomsten zijn. En als dan de kantine ook niet open mag, dan hebben we een zwaar probleem. In het meest gunstige scenario mag er over 4 weken weer getraind worden, maar dan is het al bijna winterstop. Door de weeks inhalen is volgens de BI geen optie. Als jij om 7:30 in Zwolle moet staan of in Friesland, dan moet je toch 's middags om 2 uur vertrekken. En dat is niet mogelijk of iedereen moet vrije dagen op gaan nemen. Bij korfbalvereniging Swift vinden ze het ook niet per se nodig om nog wedstrijden te spelen zonder publiek. We hebben 2 thuiswedstrijden gehad en zeker vorige week zonder publiek, heel veel regen. Ja, dat zijn niet de omstandigheden die je graag wil. Je wil graag het liefst mooi weer, maar dat heb je niet in de hand. Maar het thuisvoordeel met veel publiek, dat is leuk en daar doe je het voor als sporter. Sportverenigingen hebben ook een sociale functie voor het publiek en voor de spelers. Want iedereen wil na de wedstrijd toch gewoon de overwinning kunnen vieren. Ja, en ook dat mag eigenlijk niet, want je moet na de wedstrijd, de kantine is dicht, je moet gewoon gelijk weer naar huis. Dat geeft wel een hele andere sfeer en een hele andere beleving aan zo'n sportdag. En dus zullen bij de meeste verenigingen in Zeeland de toegangspoorten de komende weken veelal op slot blijven. Ik vind dat heel disputabel nog altijd en ik vind dat het oordeel gebaseerd is op dingen die volledig uit hun proportie zijn getrokken. Dus ze maken van mij alsof ik een dealer zou zijn die het aan derden verstrekt en daar eventueel geldelijk gewin mee. Terwijl dat helemaal niet zo is. Het was echt voor mijn eigen pijn te bestrijden. Deze medicinaal wietkweker uit Koewacht is maandag voor 3 maanden uit zijn huis gezet. Zijn woning is verzegeld. De man had zo'n 40 planten in huis, terwijl er maximaal 5 worden gedoogd. Hij zei de planten te gebruiken voor het maken van wietolie tegen pijnbestrijding. De Raad van State sprak eerder al uit dat de gemeente in haar recht staat om de woning te sluiten. Het zou namelijk niet aannemelijk zijn dat de man zijn wietolie alleen zelf zou gebruiken. Daarvoor zou het om te veel planten gaan. Nieuwe oesterbanken bij de windparken op zee. Dat is het plan van verschillende natuurorganisaties. En het is al in de uitvoeringsfase. Er worden op dit moment namelijk al platte oesters gekweekt die uitgezet moeten worden bij de windparken. Dit is oesterbroed. Bij Stichting Zeeschelp in Kampenland doen ze er onderzoek naar. Een eeuw geleden kwamen oesterbanken voor op zee. Die zijn er nu niet meer en die komen niet vanzelf terug. En we moeten ze dus daarin helpen. Dus dat kan dus door ze op te kweken en uit te strooien. En op den duur moet dat een zelfstandige populatie worden die zichzelf voortplant en zichzelf in stand houdt. De afgelopen jaren had de platte oester het zwaar. Ze hadden veel last van de parasiet Bonamia. En al gaat het de laatste jaren beter,
Hulp door de oesters op land te kweken kan geen kwaad. De oester lijkt minder vatbaar te worden voor benamia. Hij wordt er resistenter tegen, of toleranter. Dus wat dat betreft regelt de natuur het kennelijk ook zelf weer een beetje. Alleen ja, in sommige gevallen kun je het bespoedigen door even een flinke injectie te geven. De oesters worden dus gekweekt in bakken en als ze groot genoeg zijn kunnen ze uitgezet worden rondom windparken op zee. In de hoop dat er een nieuwe populatie ontstaat. Het is lastig omdat de platte oester het meest onvoorspelbaar is in zijn voortplanting binnen alle speldieren. Dus dat maakt het onvoorspelbaar. Aan de andere kant werken we nu samen met alle partijen die met platte oesterkweek en uitzet bezig zijn. Dus we kunnen heel veel kennis bundelen. En daardoor kun je wel snelle stappen maken. Het project is onderdeel van Aqua Valley, ook wel het Zeeuwse Silicon Valley genoemd. Een samenwerkingsverband tussen verschillende aquacultuurbedrijven op het gebied van kennis en ervaringen die ze samen delen. Het project startte in 2017 en kostte 4 miljoen euro. Binnenkort is het afgelopen en dan moeten de bedrijven op eigen benen kunnen staan. Dit is een ander voorbeeld van een project in Aqua Valley. Vis kweken op het land onder speciale lampen. We hebben gevonden dat ze van groen licht, die frequentie, daar worden ze gelukkig van. En dat welbevinden, dat kun je terugvinden in de versterking van het immuunsysteem. En door dat welbevinden groeien ze ook ongeveer 15% harder. Dus dat is gewoon kicken natuurlijk, als je iets vindt. Mede door dit soort successen is de wil om de samenwerking voor te zetten groot. Ik denk het wel, want ik vind het leuk om anderen te helpen. Dus ik bedoel, daar ligt het ook niet aan. En schijnbaar, als je elkaar respecteert, dan wordt het veel makkelijker om te delen. Daar gaat het een beetje om. De bedrijven en organisaties die meedoen aan Aqua Valley moeten alle kennis delen. En het duurt even voordat dat vertrouwen er is. En vroeger dachten we allemaal dat we concurrent waren. En dat zijn we ook wel. Maar dat wil niet zeggen dat we elkaar niet gaan helpen. De wereld is groter dan één bedrijf natuurlijk. Dus ja, maar het werkt wel. Op dit moment bestaat Aqua Valley uit 8 bedrijven en kennisinstellingen. De vergunning voor het vissen op kokkels in de Oosterschelde is na 5 weken alweer ingetrokken. Dat komt omdat er deze zomer ruim 2 keer zoveel kokkels zijn doodgegaan als normaal. Waarschijnlijk door het warme weer. Kokkelvisser Jan Quist uit Tolen mocht na jaren eindelijk weer vissen op de Oosterschelde. Maar daar moet hij nu dus weer mee stoppen. De handel was net, die had zijn positie ingenomen, die was er klaar voor. En wij hadden onze bestekjes gereed, we waren lekker aan het vissen, dicht bij huis. Het ging eigenlijk redelijk, ja, en dan moet je weer stil. De vissers kunnen nog naar de Waddenzee uitwijken, maar dat doet Quist niet. Gewoon niet stil, heel onderuit doen in afwachting van betere tijden. Of hij volgend jaar weer terecht kan op de Oosterschelde is nog maar de vraag. In de tussentijd gaat de kokkelvisser als binnenvaartschipper aan het werk. De Middelburgse Wendy den Ekster wil vrouwen waarschuwen voor de gevolgen van borstimplantaten. Zelf heeft ze op haar 16e om medische redenen een borstverkleining gehad, maar ze bleek nog niet uitgegroeid. Het ging mis en uiteindelijk liet ze haar borsten weer vergroten. Niet wetende hoe haar lijf zou reageren op siliconenimplantaten. Ik was heel erg moe en pijn in mijn spieren en ik moest mezelf zeg maar gewoon van de bank af slepen, terwijl ik eigenlijk nooit energietekort kwam. Maar in één keer had ik geen energie meer. Ik kon niet meer. Ik wist gewoon niet hoe ik het hebben moest. En ook niet zeg maar, dat ze in het ziekenhuis mij een stempel konden geven. Dit is er en hier gaan we verder mee en je weet wat. Ze wisten gewoon nog steeds niet wat ik had. Totdat ik begon te merken. Ik denk, hé, mijn haar valt ietsje meer uit dan normaal. Dacht ik, oké, geen idee. Maar ja, dat ietsje meer werd bossen. Toen zakte eigenlijk heel de grond helemaal weg. Toen dacht ik, nou ja, als het zo moet, dan hoeft het voor mij niet meer. Dus ja, dat is echt wel een hele zwarte periode geweest in het ergste van heel mijn leven eigenlijk wel. Maar goed, dat is echt heel, heel heftig. Wendy ging ziekenhuis in en ziekenhuis uit. En ondanks dat er wel een vermoeden was waar de klachten vandaan kwamen, kreeg ze geen duidelijk antwoord. Toen ben ik in januari naar een natuurgeneeskunde geweest. En daar kreeg ik inderdaad te horen dat er gifstoffen in mijn lijf zaten van latex, siliconen. Dus ze zegt, mijn advies is echt wel van laat ze verwijderen. En ga dan kijken zeg maar, hoe het lichaam gaat reageren op je immuun. Komt je immuun weer tot rust en alles of blijft het? Ondanks dat Wendy wel nog met veel vraagtekens zit en nog steeds klachten heeft, zijn haar siliconenborsten er nu uit. Ze begint ook aan haar revalidatieproces en ze staat weer wat positiever in het leven. Ik denk, ja, het mooiste eigenlijk is wat er is, dat ik er gewoon ben. En
En ik ben mooi gewoon hoe ik ben. Zeg maar, ook al is heel de buitenkant anders. Maar ik ben uiteindelijk wel een mooie persoon geworden dan dat ik was. Veel liever voor mezelf. Het is goed zo. Zeg maar. En als ik nog kan meegeven, ook al heb ik maar 1 vrouw geholpen die klachten heeft en die uiteindelijk zeg maar, dat laat onderzoeken en die dat dus ook zeg maar, naar boven krijgen dat het de siliconen zijn, ja, dan heb ik mijn doel al bereikt. Zeeland is van oudsher een echte bonenprovincie. Maar het imago van de boon is wat stoffig, terwijl hij hartstikke gezond is. Voor ons en voor het milieu. Een ontwerpersduo uit Middelburg mocht in een eerste poging om het imago bij te stellen tijdens de Dutch Design Week 3 Zeeuwse bonenbroden presenteren. Dit brood is gericht op de bodem. Het bevat 50% peulvruchten. En de reden daarvan is dat bonen ook heel goed zijn voor onze bodem. Want ze binden stikstof en hebben dus ook geen kunstmest nodig. Dus dat is eigenlijk voor een levendige bodem veel beter. Dit is voor de biodiversiteit. Hier zit 40% peulvruchten in, maar wel van 4 verschillende soorten bonen. En door verschillende bonen te gebruiken in 1 brood zorg je er ook voor dat telers verschillende bonen kunnen gaan verbouwen. En dat er dus ook op verschillende tijden verschillende bloemen zijn waar insecten graag op afkomen. En het laatste brood is brood voor minder kilometers. Daar gaan we echt in op het feit dat je dus Nederlandse teeltpeulvruchten kunt combineren met Nederlandse granen. Want het graan van Nederlandse bodem heeft eigenlijk een beetje het imago dat het niet bakt. Toch kun je daar heel goed mee overweg. Als je dat bijvoorbeeld combineert met lupine, dat is ook een peulvrucht, dan heb je nog steeds echt een luchtig brood. Bonen zijn voor de Zeeuwse agrarische sector belangrijk, want 90% van de Nederlandse bonen komt van Zeeuwse bodem. Daarom is er naast dit brood ook een campagne gestart om de boon een wat sexier en verser imago te geven. We hebben gekeken of we de horeca in Zeeland konden koppelen aan de bonenteler. Dus eigenlijk ook om de keten kort te maken en om juist restaurants te gebruiken om mensen te inspireren. Om te laten zien wat je allemaal voor heerlijke gerechten kunt maken van bonen. Zoals een bonenspread met papadums. Je kan er zoveel kanten mee op. Dit is onze bonensoep. En de bonenburger. We gebruiken eigenlijk de kapucijnes om te binden. Dus die zetmelen die gaan die bonen binden. En de kievitsbonen en de kidneybonen die houden we wat grover. En dan gaan nog zwarte bonen in zijn geheel er doorheen. Dus je hebt echt wel heel veel structuur. En dan heb je de burger. De ingrediënten voor die burger komen onder andere van Gilles Klompen uit Drijschoor. Peulvruchten doen het van oudsher al goed in Zeeland. Er is een tijd geweest dat er wat minder aandacht voor was en dat het wat minder geteeld werd. Maar we zien wel dat het weer wat meer in de picture staat en dat ook het areaal het wat toeneemt van bonen en van peulvruchten in zijn algemeenheid. En om die peulvrucht nog aantrekkelijker te presenteren is er zelfs een bonenservies ontworpen. Dit allemaal moet zorgen voor een imago-boost van de boon. In de Zeeuwse verpleeg- en verzorgingshuizen zijn tot donderdag 9 cliënten besmet geraakt met het coronavirus. Daarvan wonen er 5 in Goes, 2 op Tolen, 1 in Rijmerswaal en 1 op Schouwen-Duiveland. Maar toch, besmetting of niet, de Zeeuwse verpleeghuizen gaan niet meer op slot, zoals tijdens de eerste coronapiek. Natuurlijk worden er maatregelen genomen bij een uitbraak, maar bezoek moet zoveel als kan mogelijk blijven. We zijn heel goed voorbereid, dus dat is wel het grote verschil met de golf die ons overkwam begin dit jaar. Dus de komende periode kunnen we er echt voor zorgen dat bezoek weer langs kan komen, zelfs als er besmettingen zijn geweest. Dat vind ik een heel goed idee, dat kan die mensen echt niet meer aandoen. Want het was gewoon verschrikkelijk. Ik bedoel, ja, we gingen wel voor het raam zwaaien en dat soort dingen, maar ze missen gewoon het contact. En ook niet van de kamer af en dat soort dingen, dus nee, dat mag echt niet meer voor die mensen. Dat zou echt heel zielig zijn. Dat is zo zwaar gevallen. Toen 2 maanden opkwam en toen een half uur, 1 kind in de week. Een half uur in de week. Nou, mensen, of dat ik een klappen in mijn lijf kreeg. En dan kan je zeggen bellen. En bellen, dat kon ik niet te pakken krijgen. Ja, dat was heel zwaar. Met mondkapjes, handen ontsmetten en afstand houden is bezoek sinds een tijdje weer mogelijk. En dat blijft zo als het aan de verpleeghuizen ligt. Wat vindt u daarvan? Ja, dat vind ik natuurlijk wel fantastisch. Want weet je, het is mensen, je zijn heel veel mensen, maar heel weinig mensen daar je mee praten kunt. Ook activiteiten zullen zoveel mogelijk doorgaan.
Al is het anders dan vroeger, want alles moet nu zo veilig mogelijk. Per woning laten we mensen komen. Dus het mixen van een paar woningen, dat gaat niet. Maar dan kunnen we toch op een slimme manier het achter elkaar bijvoorbeeld in het atelier doen. Op woningen natuurlijk, maar ja, mensen hebben ook behoefte om even op uit te gaan. Afdelingen of woongroepen sluiten voor bezoeken en activiteiten gebeurt alleen nog bij besmettingen, als alle cliënten en personeel moeten worden getest. Zodra die testuitslagen bekend zijn, kunnen we alle passende maatregelen treffen. En dan is het weer wel mogelijk om bezoek langs te laten komen. Dus de situatie waarin we wekenlang op alle locaties in Zeeland geen bezoekers konden ontvangen, daar ben ik van overtuigd, dat gaat echt niet meer gebeuren. Maar dat er situaties zijn waar even een korte periode bezoek niet kan langskomen, ja, dat zal ook in de komende periode af en toe een keer korte tijd gebeuren. Terug naar een door de regering gelaste afsluiting, dat wil niemand meer. Maatwerk is het devies. Er zijn vele lessen geleerd. Dat vrijheid een groot goed is. En zo creatief mogelijk kijken hoe we iemand zoveel mogelijk keuzes kunnen laten in het leven. Gesloten afdeling of niet. Belgische ziekenhuizen stellen alle niet dringende operaties uit. Dit doen ze vanwege het stijgend aantal coronapatiënten in de ziekenhuizen. Bij het AZ Zeno in Knokke zou de maatregel een kleine 10 Nederlandse patiënten per dag treffen. Het UZ Gent kan nog niet zeggen voor hoeveel patiënten deze maatregel gevolgen heeft. Zij zijn nog aan het inventariseren welke operaties worden uitgesteld. De maatregel geldt voor 4 weken, maar kan nog verder worden verlengd. Alle betrokkenen worden door de ziekenhuizen op de hoogte gebracht. Word je niet gebeld, dan gaat de afspraak gewoon door, benadrukt het UZ in Gent. Dagbehandelingen zoals chemokuren en nierdialyses worden niet geraakt door de maatregel. Hallo. Wat een verrassing. Een trouwfeest zat er niet in en dus reden Brian en Christiane dit weekend met een camper langs hun familie en vrienden. Eerste stop, opa en oma Dingemansen in Middelburg. Geweldig natuurlijk, dat maak je nooit mee. Het is onder die luifel ook nog bij. Geweldig leuk. Ja. Ja. Nee, om kaperen met bruiloft dat. Leuk hoor. De trouwdag zag er dus anders uit dan gepland, maar het jonge bruidspaar kan wel omgaan met een tegenslag. We zijn gisteravond aangekomen en toen kwamen we eerst nog vast te staan in de blubber. Dus, gaat van alles fout, maar het komt allemaal ook weer net op tijd goed. Je moet wel leren omdenken, ja. Ja, dat is wel iets wat we hebben geleerd met deze bruiloft. Ja, het is te hopen dat de tegenslaagjes niet door gaan werken in hun huwelijk. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland de Week. Geniet nog van uw avond en tot morgen.